Je straalt echt. Het is u goed afgegaan, die room van Vanessa. Dankjewel. Dat vind ik heel fijn om te horen. Want het is wel spannend. We moeten heel veel dansen. En de ogen zijn dan echt op u gericht, hè? Want je staat daar maar met twee te dansen. Maar ik heb echt een top danspartner in Matthew Michel. Dankjewel. Alsjeblieft. Dus ik voel me heel veilig. Ik vond het wel pittig. Het is anders dan anders. Dat is niet hetzelfde als dat je alleen danst. Dat is echt met twee, moeten dat samen doen, echt. Dus het waren pittige repetities, ja. Ik heb gekneusde ribben. Oei, we hebben er niks van gemerkt. Voilà, dat is de bedoeling. Goeie pijnstillers, hè. Vanessa is de dochter van Ronnie. En Ronnie werkte als conciërge in de dansschool. Dus ik ben daar eigenlijk een beetje mee opgegroeid, met die dans. En voilà. De rol van Matthew Michel, die ken ik al van in de kleuterklas. Zaten wij al samen op school. Dus wij zijn zo samen opgegroeid in dat dansen. Vandaar dat wij het danskoppel zijn. En wij doen heel veel wedstrijden mee. En er gebeurt van alles. Maar dat ga ik niet allemaal vertellen, hè. Je hebt wel een heel pittig Antwerps accent tijdens de voorstellingen. Ik vond het zo leuk om een keer in het Antwerps te mogen spelen. Ik heb dat nog nooit gedaan. Dus ik vond het heel leuk om zo echt een typeke neer te zetten. Ja, ik vind het heel plezant om te doen. En wie is de John? Ik heb daar nog nooit van gehoord. Ik ook niet meer, na die ene keer. Er gaat eerst een nummer. Het zou ook van de Tobias kunnen zijn of van de Cedric. Oh! Oh, jij hebt u goed geamuseerd. Je hebt toch mensen die alle chance hebben, hè? Dat kwam door die Tinder-app. Die dat gamma trouwens het aangeraaien. Nee, dat was Grindr. De mensen moeten naar het Fakkeltheater komen omdat dit echt een heel leuk stuk is. Echt de perfecte zomercomedie met heel veel dans. En dat gebeurt niet vaak in een toneelstuk. Vandaar dat iedereen moet komen kijken, want het is heel opzwepend. Het is toffe muziek. Iedereen zit echt zo tof in zijn rol. Ja, het is lachen. Vraag het aan de mensen.